dat is een serieuze windmolen. Ik denk eens beneden of ze door dan ook het ganse hoes mee van stroomkens voorzien. De deurbel is in ieder geval niet elektrisch. Kijk, Huske. Kijk door gewoon. Mooi gemaakt wel, hoor. Wat een dingetje. Eén. Bas. En met wie heb ik het genoegen? Met diezelfde die toen in Ulestraat wonen. Op het voetbalveld. Met die motors. Help me even. Ja, de naam weet je niet, denk ik. Hoe lang is dat geleden? Dat is geweest in juni, dacht ik. Dit jaar? Ja. Oh, wacht! Ja! Met Ita? Ja, met de motorclub. Ja. Met Ita, ja. Ja. Heb je nog veel reacties gehad op de... Nou, we zaten toen in Zweden. En, ja, dan dat is dan zullen... op dat moment minder, ja. Ja, ik heb het wel iedereen moeten zien die hier horen. Verrek! Ja. Dat verzint ze niet. Nee, dus dat is pas geleden. Ja. Goh, wat leuk. Dus je woont G. Ja, Wat gezellig. Wat Ja, een dat leuk ook. Huske. zelf gebouwd. Verbouwd. Verbouwd. En wie heeft die prachtige bel gemaakt? Ja, mijn mensen is hier langer. Ik ben met klein kind aan het spelen, dus ik zal ze even wegleggen. Ja, dat heeft er zelf ook gemaakt, ja. Mooi hoor. En er hoeft ze maar één kraan te trekken en dan bel Ja. blijft dan hoe lang? Ik hoop dat ze dat allemaal doen, want ik moet mijn economie stilhouden, dus Oké. hier eentje. Ah, Ja, als ze nog flink gaan rammelen, dan gaan de oren wel toe. Hey, met de handige mensen van deze tattoos. Zal ik hem eens roepen? Ja? Dat zit ze niet. Ik moest even schakelen. De motors op het voetbalveld, maar inderdaad, die zoten door op het voetbalveld of erneven. Met allemaal de campertjes en de caravans. Oh ja, nou weet ik het. Ja, vervelt het kwartje nou bij die nog ook? wel het kwartje, ja. En want ik vroeg nou extra door de mens, want toen zoten de dames ook zonder de mannen door. Dus ik ben eigenlijk wel eens beneden door Door is hij. Goeiedag. Hoi. Ja, maar- alleen. Ik vroeg extra al nog, is de handige mens van nou? Is dat Toes? Ja, handige mens, ja. Ja, want de dat is vorige bellen. keer hebben we elkaar ook niet gezien. Je weet je een keer in het struitje geweest, weet ik maar. Nee, toen met de motorrit. In Ulestraat. Oh ja, nee, ja, dat klopt. Dat klopt. Och, kijk nou Dat toch. Huh? Word je door mij in het speulen? Ja, dat is wel gezegd. En wie is Dat dit? is zo, ja. Wie heeft Zoe. Ja, ja, ja. Zoe. Hallo Zoe. Dat is van de televisie. Hè? Dus ze ding achter opa verstoppen. Ja, dat weet ik wel. Ja, maar sommige mensen kosten niet goed zin voor de bel stoot en dan heb ik dit maar rood gemaakt. En dan zijn ze net eerder dat ze door aan kunnen trekken. Nou, ze zijn hier je knopje aan het zoeken Briljant. en dat knopje is er niet. Hè. Hé, maar allemaal zelf gemaakt? Ja, ik maak dat allemaal zelf, ja. Wat heb je in nog werkende leven gedaan? Ja, elektrotechniek eigenlijk. Elektro. Ja, ja. Nou zien we dan terug via de numweg bij de windmeulen. Windmolen, ja, ja. Want- ja, ja. Maar Dat jij was- komt wel weer op een dag dat het niet bijt, ja. Het ja, weet me dan niet, nou, hij had een lichte neiging tot beweging. Ah, toch wel. Ja. Toch wel. Ja, dat kan. Want ik was beneden nog, want er zit een elektro... Ja. Zal ik even in de garage openmaken? Ja, Dan kun je er even kijken. dat we even met de oetfilm met Willy Wortel zelf... Ja, die wordt het zelf, ja. Nou, dan kom maar met. Ja, met de dat hoeft. Nee, gewoon dat niet is lang. de sleutel, ja. Ja, Je zou mij kijken, Zoe. dan moet ze even de laarsjes aan. De laarsjes. Hé, maar hoe frappant is het dat we nu... We hebben elkaar dit jaar al een keer ontmoet. Ja. Ja, weet je niet dan. Maar, Nee, ik was net weg met de En motor. dat we hier nu... Ja. Ja, 10 de minuten deur geleden was stond. ik ook weg met de motor. Dus, maar ik ben weer terug. Kijk. Ja, is toch het van nodig, hoor. Voor, Word je met deze weg geweest? Nee, niet met deze. Nee.
Wat? Dit is eigen bouw. Ja, nee, ik heb er wel van alles aan veranderd, maar dit is een dieselmotor. Het is geen benzine, maar diesel. Ja. Wie bedenkt zoiets? Ja, dat is een man die in Kelpen heeft dat bedacht. En ik heb de remmen erop gemaakt, voor en andere shockbrekers. Ja, er is geen kindteken op. Nee, daar moet ze niet mee de weg op. Nee, dat is gewoon niet voor achter in de wei of zo. En de dieselmotor, waar komt hij vanaf? Van een melkmachine. Van Vreugde. Ja. Ja. Oh, briljant. Ja. Dit is echt one of a kind, hè? Ja, er zijn er niet veel. Nee, diesel al helemaal niet, maar ja, het is allemaal een heel beperkt vermogen. Het is de Enorm leuke grappig. topmachine 40 en Ja. dan heeft het op. Hè. Maar ja, dat wordt leuk. Hè. Kijk, dit is allemaal nodig voor de windmolen. Dat zou je nog niet denken. De omvormer? Ja, die omvormers die zijn gesneuveld. Oh. Die kast is nu leeg, daar heb ik andere zeg maar, apparatuur in geboeid. Dit is de omvormer. Dat is eigenlijk een standaard omvormer van zonnepanelen. Ja. En die is aangesloten op de windmolen. En de windmolen, daar zit een 3-fase generator op, wisselstroom. Daar wordt hier gelijkstroom van gemaakt. En de gelijkstroom wordt aangeboden aan de omvormer. Net als bij een zonnepaneel. Ja. Ja, en dan zit dan rijdt tussen door de metertruck lopen. Hij loopt dan achterover? Ja, loopt hij echt loopt achterover. groot om, ik wil bijhouden wat er, dit is een eigen kilowattuurmeter, om te kijken wat dat levert. Ja. Oh, dus dat is niet de Nee, meter... nee. Nee, natuurlijk, Dat is in de vanzelfsprekend. melk. Nee, dit is gewoon om te kijken wat Wat heeft die grappig. molen nou opgeleverd, zeg maar. En, want toevallig, dat mochten we toen niet opnemen, want die mevrouw wilde zich een beetje overvallen. Ja. Kan gebeuren. Ja. Maar dat was toen ook de trigger. Die mensen hoe ik ook vroegen, want die had je twee van die hele moderne windmolens op het dak van het huis staan. Ja. Van wat brengt dat nou? Maar wat brengt zoiets nou? Dit is heel erg afhankelijk van de wind. Uiteraard. Ja, maar het begint pas bij 2 meter per seconde. Dus onder de 2 meter per seconde uit er, ja, wel rondrijden, maar dan levert het er niks. Oké. Nee. En het waait hier in Limburg al heel gauw, ja, pakweg 2 meter per seconde, maar niet veel meer. Al niet veel meer. Nee, maar als het echt hel gaat waaien, ja goed, dan levert je wel 5.000-6.000 watt. Hè. Maar het zou dan wel mooi zien als ze de stroom kan opslaan. Nou, ik stuur de truck naar het net, hè. Aha. Dus je koppelt aan het net. En de solderingsregeling is nog van kracht, hè. Dus het wordt gewoon afgetrokken van Tot min. 25, geloof ik. Ja, dat kan nog wel 2 jaar door, ja. Ja. En dan lever ik de stroom terug en het wordt afgetrokken van mijn verbruik, hè. En kent ze dat drukken in geld? Per Ja, per kijk, jaar? ik heb hier nu bijna 8000 kilowattuur opgewerkt, ja. Ja, eerst was het een kwartje en nu is het zeg maar 60, 70 cent. Hè. Dat is 8 x 7, dan zou het ja, over een paar duizend euro kan. Hè. Ja, 8x7. Ja. En je ziet wel dusdanig 3x7 dat je dit allemaal uitgedokterd hebt zelf. Ja, ik ben er lang mee bezig geweest. Ik heb ook veel problemen gehad. Van deze kerst zijn... kijk, als die windmolen te veel stroom gaat leveren, dan kan ik dat niet kwijt naar het net. En dan schakel ik de zaak om en dan geeft de toon aan een verwarmingselement. En dan wordt het hier in de garage warm, maar goed, dan is in ieder geval de molen beperkt qua snelheid. Dan sluit ze op hol. Dat is al gebeurd en toen hij op zolder zijn deze dingen inwendig verbrand. Ja. Dus het is wel pionieren. Ja, dit is pionier en ik gooi er eigenlijk ook niet meer aan. Iemand vroeg van wat kan ik het beste doen, dan zeg ik lek maar het zonnepaneel. Zonnepanelen, ja goed, er zit geen beweging in je oordeel aan. Hè? Ja. En dat chillt wel. Hè? Ja. Ik heb ook zonnepanelen op de graag liggen. Dus een wind, om een lang verhaal kort te maken, een windmolens op het eigen huis is eigenlijk... Ja, het kan, maar dan moet ze toch hobbyist zijn. Ja. Dan moet ze er heel veel lol in hebben. Want zo'n molen, kijk, ik heb nu, dit is de 14e windmolen die ik boek. Pardon? Ja, De 14e? In 34 jaar tijd, hè? Want die molen staat al 34 jaar, de toren. Maar er zit dus nu een windmolen op, een fabriekswindmolen, met wieken die door een fabriek zijn gemaakt. Oké. Maar die windmolen, die zit er nu alweer 10 jaar, maar die heb ik 2 jaar kunnen kopen. Maar die kost je destijds al 18.000 euro, die windmolen. Hartstikke idee. Dus dat zijn toch bedragen. En eerst die dan terugverdient je op aan de kust is dat geen probleem, hè. Als deze windmolen aan de kust sting, dan heb je zelfs geen verwarming meer nodig. Hè.
Nee, echt niet. Nee, maar ja, helaas. Heb je nooit in, wat zeg je nou, 14 meulens in 34 jaar? Ja. Heb je nooit dus tegen hem gezegd van, jong, ik heb een klap van de meulen gehad, want Daar liep je ik dan. blies maar aan de gang. Ja, daar liep je dan. Ja. Maar ik weet ook hoeveel plezier dat er eraan is. Ik heb dat wel gezegd. Ja. Maar dat ligt ook voor de hand, ja. Ik heb dat wel gezegd, maar je hebt er ook heel veel plezier aan. En ze zijn van de straat, hè. Kijk. Dus je kunt het ook goed leggen. Ja, Ja. Nee, maar ik heb er wel een lang uit, joh. Dus het is een leuke hobby, ja. absoluut. Als je die windmolens dus draaien, ik heb mezelf een keer gewoon een cirkelzijde aangesloten rechts als ik op de windmolen. Dat was ik hout aan het zeggen. En er zat niks tussen. Hè. Dus gewoon ene kabel naar de windmolen, naar de ketting. Of naar de... En er zit niks tussen. Niks tussen. Dus als de wieken draaien, draai je de cirkelzijde op. Maar dan moesten we wachten op wind. Ja, kijk, vandaag ook weer. Het is vandaag ook weer geen wind, ja.